Ze stutsen van wal en kwamen op het tijd weer binnen. Goeiedag en welkom bij het Scootjesjournaal dat Joert vanuit de Wierde hier bij de Veenhopwijk komt. Omdat er van de middag vanzelfs zield waard. En daar praten we over na. We hebben wat bliere gasten aan tafel zitten. Albert Visser van het Scootje van de Lemmer. En Johannes Meter van het Langwadder Scootje. En vanzelfs komt er een analyse van de man die je de hele middag op de radio jet hebben. Uw eigen Gjalt de Jong. Genoeg stof om hoe na te praten. Maar weet je, Scootjesielen is vooral ik publiek. En dat is er genoeg. Is hier nog een scootje band? Touch the ground and the top of the trees. I hear the thunder and the way that you breathe. Look up to the sky. Sweet sunshine, lifting you up. Sweet sunshine, lifting you up. Ja, en dat is toch mooi om te zien dat ik Joop Mink Joert weer onwijzig weer op het scootje bij Sison Berend. En ik zei het al, de analyse komt van Gjalt de Jong Joert. Gjalt, we moeten toch nog even waarom komen op Sneun. De zielerij bij Grauw, want dat hebben wij doen in het scootjesjournaal net bepraat. Maar Jenne Wat kreeg een 14 strafpunten. Waarom eigenlijk? Ja, wat ik ervan begreep, maar ik had er zelf net zien hoe de situatie weer, want wie wien vooruit omdat daar de finish toen op dat stuit ging in de wie. Maar wat ik begreep, is gewoon een kwestie van ruimte voor de wal. Ze gaan protest doen dat Jenne Woord in hun eigen telet draait hier in Detro kregen ze geen ruimte bij de wal. Ja, Jereveen hè, die dat. Jereveen die dat, ja. Ja, en nou ja, kleer Jereveen, ja, die hier natuurlijk in de wedstrijd de hele tijd al een paar akkefietsjes aan en die zullen op dit moment misschien wel dachten van ja, ik vind ook een half van Joert. En werk zo'n situatie en ja, protest. Het stiet op scherp. Dat blikt wel. Ja. Maar dat maak ik. Ja, dan nog even de zielerij van Joert, want het is de walstart traditioneel. Gewoon wij, dan komen ze ik weer op hun eigen noemer weer waarom. Joert weet op tijd. Lees het dus uit onder de leek. Nou, dat doen ze altijd bij. Ze staat hier in de wal, als ze nog wat in het Grietmansraak finishen kent hier. Een paar keer hier dat ik haast wel kent en ik moet een paar keer koort ik wil. Maar krijgt in de finishkoert net. En dan weet Grietmansraak in de wien op en dan komen ze net op haar eigen plek weer om. En zodra ze dan in de eerste start of in de start, dus gewoon van de wal starten, leid ik eigenlijk zeg maar in dit geval een beetje ter hoogte van waar dan de Zuidwesthoeken staat, lees ik de wat toontjes en daar klokken ze. En ze klokken ze op de finish. En dan besluiten ze aan het einde van Kevin Grietmansraak in. Nee, gaan ze besluiten net het was. Jij ben ik bij de Skip en Delwest. Jongens, wie finishen op tiert, net het Grietmansraak in gaan. En dan krijgen we een tierverrekening. En dan wordt het lastig voor de meesten om het mee te vallen. Ja. Want dan is in die wordt die hele situatie oors. Dan krijg je de biertjes omhoog als ze weer op haar startplek. Of uiteindelijk dus net op haar startplek, maar op het finishplek heen matten. Word je omhoog. Ja, dat waren Joet net. En dan krijg je tierverrekening. Wat dan het snelste die ja. Nou, praten we griff verder, want dat jouwt ik zenuwachtige tas dan op die scootjes zelfs. Maar dat zullen we alle even zelfs in het wedstrijdverslag maar elke lok. De start op Veenhof is altijd 14 scootjes aan een nog wat meer wal in het Grietmansraak en dan Fotsen te komen. Voorop leidt ook de Groot van de Zuidwesthoeken. En dat ik nog voorop leid ook en dan zoek oerlijke bandjes in mijn kont sieren vielen. Want ja, dit is spannend om goed voor te komen. Ja, dat is zeker. Ik ben normaal gesproken nooit erg zenuwachtig, maar het is goed al even de druk laat al even wat hoger zo is inderdaad. Dus het is al even spannend. Ja. Nou, Freek de Jong wist ook al lokker, dat is nummer 1 lotters, maar dit is wat minder, hè? Ja, nou ja, zeker omdat de win je nou haast terug van achter hier in de start. En ja, misschien dat we een glokje hebben dat er nog een beetje uit de oosten krimpt. Dan hebben we nog vrij gauw vrije winglokken, dus dan zijn we zien naar voet komen. Maar verder is er maar één parool, draaien en blijven. Ja, zeker. Ja. Ja, die jongens met het wit verregen draaien en dan zien we zo wat mogelijk waar komen. Dan, nou ja. Heb je het even oefenen? Ja, wis. Ja, Vak op een haan? Ja, vak op een haan en een paar maanden onder hier even we gaan er wat oude wisselen en dan zien dat het binnen met het bobben wezen kent.
Nou, dat klopt. In die, het zeil van de Zuidwest ook weer binnen de minuut wil boppen. En ze kwamen goed voort uit het Grietmansrek. Met die 14 oren, 13 oren scootjes. Ik alle hier kleerlijn om te beginnen aan de wedstrijd op de Veenhoop. Maar die skippers gingen zo'n een echte wedstrijd wordt het net. Carouselzielen, zeggen ze dan. En het eerste ploegje dat ging aardig op die achter elkaar voort. Maar daarachter, daar wachten ze even. Daar blijven ze krijgen een beetje lissen. Daar komen de eerste 6 komen eruit. Maar die oren fjouwer en de minder nog fjouwer, die komen daar wat achteroon. Want ja, bij de uitgang van het Grietmansrek, daar waren de tijdopname en die zou uiteindelijk Jilde. En dus Snits en Grauw en wat zijn en Drachten, die doggen het voorlopig maar rustig aan. Maar er kwam intussen terug. En dat weer Langwaar. De Langwaarder weer als laatste starten en die flitste iedereen in één voorbij. En die flitste naar voren. En toen wisten die oren dat ze aansluiten moesten om genoeg in de tietsector te zitten om dat te komen. Maar Snits en Grauw, je hoort beide toch favorieten in dit gehul. Ze konden net echt naar voren komen. Naar voren, naar die eerste 6 scootjes die ter wien met Jereveen en de Jouren al achter Akkerum zitten. En waarbij Lodewijk Meter nog meetelde. Maar Zuidwest ook al voorop. En ik vond het eigenlijk wel een veilige voorsprong. Want Lemmer die maken eerst nog geen aanstalten. Maar ja, de Zuidwest ook, daar hadden ze nou en dan toch even, net op dit moment, maar letter wel, achterom zien van wat er aan de hand is. Maar voorlopig lees je vooruit. En dan zei het ook de groot, dan mag je gewoon vooruit zien. En hij leidt nog wel een mooi eindje voor. Maar daar komt Lemmer aan. En Lemmer had een vlaagje. En die komt hultiet dichterbij. Hij komt net dicht genoeg. Maar hij komt er aardig dichtbij. Mooi vlaagje op de wiede Draksterieën. Dan gaat Lodewijk Meter de strijd om met Jouren en Jereveen. En beide hebben heel soort werk om Lodewijk Meter aan de kant te krijgen. Dat redden ze voorlopig nog net op. Maar de Jousters zitten op het vinkentouw. En dan komen al die oren. Dan komt Snits, dan komt Grauw, dan komt Langwaar. Daar zitten ze alle hier een beetje aan te squorren om naar voren te komen. Want ja, ze weten dat die tietsector geldt. Dat geldt ik een beetje voor Akkerum. Die rekt het eerst wat achterop bij de eerste beiden. Maar dan is er bij de tonnen bij Stobbehoek nog mooi op het derde plakje. En heel voorzichtig zielen alles zo mooi mogelijk doen. En dat hield ik van die oren die er achteraan komen. De Jouren sluiten een beetje aan. En Jereveen sluit een beetje aan. En daar beneden daar zitten al die oren alweer. Die willen zo gauw mogelijk hierheen. Maar dan slaat Lemmer de slag. Die krijgt het vlaagje weer in Akkerum. Ik bij de kont van de Zuidwesthoek komt. Maar Albert Visser van de Lemmer. Hij pakt hier het eerste plak van de Zuidwesthoek. Bij de Ierszicht, daar lei de ton en er zitten duizenden mensen te zien. En die hier echt wel willen. Alleen ze wisten net precies hoe dat lei. De Lemmer lei voorop, dat zeggen ze wel. En de Zuidwesthoek erachter. Maar hoe zit dat dan met het tijdsverschil? Want Akkerum, ja, die weet toch wat letter starten en is dichterbij kwam. Zou die dan de winnaar waren? Maar ja, het spul rekken wordt uit elkaar. Ja, nee, net de Lemmer. De Lemmer die kon wat verder voort. En die zou keurig deze wedstrijd winnend uitsluiten. En waarschijnlijk ik wil als totaal winnaar komen. Tenminste, zou zeggen wij het. Zuidwesthoek komt er een beetje achter. En dan komt Akkerum ineens, ja, van die tonnen ouw, werd ze dicht bij de Zuidwesthoek zitten, die komt volle verder voort. Maar dan ben dit de beide man die ineens, in mijn telling tenminste, aan kop van het dijklassement stien. Dat wie een Snits en Langwaar. Maar die wie een samen minuten na de eerste start. En die ziet nou dichterbij. En die ging hier oer Lodewijk Meter heen. En die liek je op wij naar een hele mooie oerwinning. Maar vooraan, daar gebeurde van alles. Daar zie je Lemmer en die kon prachtig om de tonnen komen. Geen enkel probleem. Helemaal geen probleem. Mooi om de tonnen. Goed zien waar je doet. En dan komen die oren die komen in een totale stilte te lezen. Die komen achterin, die komen net dichterbij. Ja, Snits en Langwaar, die kunnen een beetje op de kont van Jereveen alweer. En bij de Jouren komen ze dichterbij. Maar dat wie een druwerij om het leven. Snits kon nog var, Langwaar had een heftige strijd te hullen met je. Maar ze kon voorbluwen. Maar intussen, en dan is zo'n heulen wie die is vol scootjes. Je weet net wat je lezen. En een beetje triest, soort Arne Sjerkstra voorop bij het grootste scootje. Hoe het alweer, want ze komen net vooruit. Ze komen ik net achteruit. Maar het bloed alweer een beetje gelijk. En ja, dan mag je maar zien hoe je in dat klassement te eindigen. Maar hij leidt voorop, de Lemmer.
En hij wordt hultig rommer en rommer om zijn het heen. Want achter hem, ja, daar komen ze maar net dichterbij. Nee, daar gaan ze hultig verder voort. En dan weet er wel dat er die 7 minuten waarin er jeder start is als al die oren er intussen bij had. En Heerenveen die zak het wat voort naar een hele wedstrijd die ze geweldig zielt had. Maar ze kennen het net helemaal volhouden. In een wedstrijd waarbij op de klokje showen wordt. Want dat je hoe de finish beginnen en even zien hoe die oren dan aankomen. Maar Albert Visser, hij vreegt zijn zoon even. Hoe lang hebben wij nog? Lezen we 4 genoeg voor. En kennen we aansens even een beetje juichen wat dat Scotje klinkt. Ja, dat Scotje kan klinken. En dan weet net één van die supporters die dat short en dat weten ze zelf ook net. En je leidt het heel veel hoe de uitslag uiteindelijk weer. Maar gelukkig weet Simone die. Ja, gelukkig weet ik het. Nou ja, ik weet het net. Zo, ik heb het gewoon op papier staan. En je krijgt het dus op kaart. De uitslag van Joet. De Lemmer wint hier op de Veenhoop. Dat mag nou duidelijk wezen. De Zuidwesthoeken we tweede Langwaard redden. Akkerum eindigt op het 4e plak. Dan komt Snits op het 6e plak. De winnaar van Sneun, Grauw. En de Jouwer, Sande. Dan gaan we naar de midden en de achterrijn. Jennewoud wordt 8e. Ljouwert 9e. Het Heerenveen 10e. De hele mannen of de Drachten 12e. En Wordsijn 13e. Huzum eindigt op het laatste plak. Het algemeen klassement dan. Langwaar 1e, Grauw 2e, Lemmer 3e, de Zuidwesthoeken 4e, de Jouwer 5e, Akkerum stiet 6e en op het zondeplak stiet Wordsijn. Dan scoven terug naar Snits op het 8e plak, het Heerenveen 9e, Ljouwert 10e, Drachten 11e, Jennewoud 12e, 13e, de hele mannen en jawel, Huzum op het 14e plak. Welkom man aan tafel naar de griebes van de uitslagen. Albert Visser, hoe zenuwachtig wie dit eigenlijk? Ja, voor mij. Ja, Hier op het voordek van de uitsturing zijn je hem heel doors. Ik wil zenuwachtig. Ja. Je moet goed vet komen. En dat is, als je een gatmaatje kennen. Maar ja, Dat is nog net zo makkelijk toch? niet zo makkelijk, nee. Nee, Dus, nee. En dan, on ja, je roemde nou aardig 4 uit. Maar ja, ik kan me voorstellen, maar die tijd, dat toch ja, net zeker is al hier. Ja, bij hem wel in de gaten, Ja, dan wij je wel. redelijk zeker weer. Ja, Dus, ja. Maar hoe wie dat dan bij Jim Johannes? Je hem wilde treden. Ja, Wist je hem voort na de finish dat je hem treden wien? nee. Nee, geen enkel idee. Nou ja, we hebben discussies verteld en wij zijn als 5e finished. En wij dachten, nou ja, jouw die staat nummer 4 voor de holle. Dus daar ben ik nog vrij kort bij. Maar ja, het is 4 of 5. Dat En toen waren het treien. Ja. En daar waren je hem hartstikke blied van, denk ik. Op zo'n Nee, moment. dat voelt wel niet. Nou, 2 bromberen heb ik weer aan tafel, ja? Jongen. Nee, keren we niks mooi. Maar Albert, dit is toch een mooie opstekker? Ja, zeker. Het is we zien Lauwer een mooie wedstrijd. Mooi kruisrak. Maar als we een wedstrijd hebben, dan ben je Lauwer Marien. Ja, Dat zo is, is het. ja. Ja. Want het zielen op hemzelf. Nou, het is wel spannend. En je moet ik 2 uur geconcentreerd blijven. En de man geweldig dient. 4 on en elk vlaagje pakken. Maar ja, mooi kruisrak is mooier. Maar ja, vooruit, maar dit jet er ik bij. Ja. Dit is SKS. Ja. Ja, dat willen we graag. Ja. Dus, Ja, willen we dit graag? dit is SKS. Dus ik zie Lauwer op, sinds ik eerlijk op een snitsen maar mooi kruisrak. Maar dit jet gewoon bij de SKS-zielerij. Ja. Dus, Ja, hoe is dat voor jou, Hannes? Want ik kan me voorstellen, nou ja, wat Albert ik zei, het is wel meer concentreerd. Het waaide net, het waaide maar een beetje. Het komt heel precies nou, denk ik. Nou, het komt zeker heel precies. Ja, ik buurs, we hebben constant bezig. In, uit. En dat, volgens mij hebben we een hele bus van die kruipolie in het blok spoten. Want ik word er helemaal gek van. Dat ding, Ja? dat krijgen van alles. Maar ja, ik denk wel dat je daar maar kunnen winnen, ja. Ja. Nog even op Jimbe waarom, want het ging mooi. De Zuidwesthoeken. Ging je hem voorbij? ja, bij die tonnen, bij Ja. die zicht. En Ja. dan weer een gatje. En hij Zit hier heb ik in beeld. Hij hier vlaagje niet en wij wel. Ik denk, nou, Ja. dan gaan we naar Marien. Nemen we dit nou belokzielerij dan? Of is dit pure kunst? Nee, de eerste, gelukzielerij. Ja, echt? Ja, hij hier het vlaagje niet en wij wel. Dus als we dom bezig zie je dan hier ik zelf begint. Dus Wist dat de marine voorbij komt dan? Ik ja, zie je. ja, Ja, maar daar komen we dadelijk nog op. ja, ik ben hier. Ja, dat moet ik het meer. Gjalt, wat wist je van de zielerij San Dias Joet?
Het gaat om het totale plaatje van een klassement. En elke een weet dat Erik zield wordt. Nou ja, Johannes zie ik wat denken van ja, ik zit toch op een lijst te plakken, ik had niks te verliezen. Had ik niks te verliezen, ik had alleen maar wat te winnen. Nou ja, dat had er goed wel niet in. Nou ja, Albert is ook een plakje in het voor en dat komt. Ja. Dat ben wat de punten. Maar is het nou knapper van Johannes om Safir voor u te komen als voor Albert om dat in de plak naar voren te komen? Hoe Of mag het dat is misschien nou de inschatten? concentratie van degene die naar achteren beginnen, dat die goed die concentratie volhouden kunnen. Dat zou ik kennen. Ja, ja. Dus Dat eerst Huizenbiegelijk helemaal oorzakje. Ja. Hoe kan Ja. dat dan? Hoe kan Nou dat? ja, die verdienen Is het dat- min en nou ja, krijg wat Albert zei straks ook al, maar Johannes zei het ook al, van wie ben continu met die schoten waren. En op sommige skippen sjost dat, op sommige scootjes en op sommige sjost dat gewoon minder. Ja, Ja, je moet natuurlijk ook een beetje geluk hebben. Hè. Nou ja, zonder geluk vaart maar de niemand wel. vragen en de... Ja, Maar ja. zeker weten. Ja. Als wij winnen uit die stad best lijst. En de lijst erachter die bimkes en die wimpel die komt daar, die komt daar. En ja, dan maken ze een keuze van. Nou ja, de bedoeling weer dat wij dan de orenwal vasthouden. En dan shibben we. Maar ja, voor hetzelfde geld gaan al die orenscootjes echt naar die wal daar. Nou, dus ik ga gewoon met pijnlijk zijn. Dat wij doen gewoon krijg het oors als een oor doet. Ik ben toch lijst. Ja. Nou, en dan hebben we dan die en dan heeft Maar het geluk start dat je ze dan één- ik vrijer als je weet dat je op de laatste plak Ja. zit? Is dat echt zo? Want dan heb je toch juist van verdikke Ja, me. nou, ik echt van de morgen niet zo van, nou ja, ik ben toch lijst. Dus ik kan alleen maar inhalen. Ja, Gewoon in ieder geval net achterom maar te zetten. juist dan word je toch in Ja, hebben. ja, als je dan ben je bezig en we komen met Griepmans rak uit en we hebben de fjouwer inhellen en dan kun je het waltje pakken en dan pak je er nog 2. Ja, dan begint de adrenaline wel te stromen natuurlijk. En dan, nou ja, en dan zie je naar voren daar en dan, ja, dan ben je wat. Dat jou Dan wel wordt het een leuk. goed gevoel. Ja. Ja, en hoe gaat het dan aan boord? Wordt het dan stiller of wordt het dan juist gremietiger? Nee, dan ben je altijd stil. Oh, Ja. ja? Ja. Altijd stil. Nou ja, echt wel ja. Ja. Super geconcentreerd. Ja. Dat is. Het is bedijk stil aan boord, Albert? Ja, altijd heel stil en geconcentreerd. Ja. Ja. Wij hebben hem bij Auke de Groot West, die is zo mooi in Helst. Zou wij weer wat hier te vertellen hier? Ja, ben Auke de Groot. Blijdschap, het is 4 waar je het grootste paard op het ogenblik. Wij ben hartstikke blij dat we het volhouden konden zo lang. En nou ja, dat had ik wel een beetje mee te krijgen natuurlijk dat het heel win heen en weg hielden weer zo wat. Maar ja, het is weer verschrikkelijk spannend als je op het eerste plakje start en dan is het moeilijk om dat vast te houden. Maar ja. Wij laait hoor, dat je hem dat plakje kwijtrekken. Nou ja, de Lemmer die kreeg op het goede moment voor hem even een vlaagje en die ronde tussen bij die ton en toen moesten we hem rond te gaan. En nou ja, daar doe je niks aan. Dat is maar krijg wie de vlaagjes op welke momenten even krijgt. Ja, dat zei het Auke de Groot. Maar de vlaagjes die mag je toch ik zien? Nee, je kon Ja, er, die zul je omkomen. Nee. Toch, als een goede skipper. je kon er niks aan doen. Dat is, dan is hij ook stil en dan hoor ik het vlaagje wel, dan kan je het toch verdedigen. Nee. Dus, Misschien weer het wel, kwam het wel trager. Pieter. ja, Nou, die begon te lopen, maar dan moest hij mij lopen. Dan moest ik een beetje omheen. Ja. En dat doe ik, want ik liet Pieter niet om me heen gaan. En toen kwam krijgt hij een mooie vlaag. Ja. Ja, dat kan je niet op verdedigen. En dan ben je vlak bij de tonnen, die Marcel hier we, had die tonnen naar 100 meter verder lijn hier. Dan hij misschien weer een vlaag rond. Maar ja, dat ben weer een gelukje. Ik heb alleen niet alleen maar geluk rond. Nou, dit doet hij zelf toch te kwad mee, Albert? Ja, we hebben geluk rond, met Skip rond ik wel, maar heel winziel, dat kan wel wel. Gauw weer vierde, zo'n Ja, wedstrijd. ja, maar Behalve dat je dan eerst Ja, de bent punten binnen. die tellen wel. Dus, Ja, en ja. daar gaat het om. Ja. Dus, ik zie ik kan beter zo'n wedstrijd. Dat wij vinden zulke wedstrijd niet echt mooi, maar ja, je kan beter maar winnen als verlennen. Ja, Maar vorig ja. jaar heb ik zo'n wedstrijd rond, toen heb ik hem verlennen. Dus dit viel leuker. Ja. Hoe is het eigenlijk voor een verslagjouwer om zo'n wedstrijd te verslaan? Want er zit geen cruiserek in, het is toch Nee, minder dat is spannend. zeker, ik vond het altijd zeggen dat het nog minder spannend is in die zin. Maar dat is wel lastiger. Maar goed, ik doe hartstikke altijd wel met het water mee. En dan wist ik dat altijd even tjuster wordt, dat is bij wien krijgt. En nou, hoe is het wijs of verkeerd? Degene die bij die onderwien zit, dan dat je bij hier zegt, die hem te dicht draaien en net voor de hoge wal opzachten, die verlenen alle jaren. Ja, dus het is toch gewoon stuurmanskunst. Nou, daar mag je wel rekening mee houden. En als daar dus net rekening mee houdt, dan scheelt hij dat wel. Ja, ja. Nou ja, deze wedstrijd is voorbij. Mooi aan de woord tussen de BM. Wie krijgt 6? Leuk?
Kom maar op. Haha, kom maar op, ja. We praten dadelijk verder. Ik hoor de orenzaken nog. Maar we hebben een quiz, de nieuwe quiz. Maar als inzet, de winst is... Vreed de middag, nieuwe week vreed, als de kampioen bekend wordt op de Snitsermaar. Mai elke lok in het boordje staat dicht mogelijk op die scootjes. Dus mai op wedstrijdverslag. Nou, Joet, hier nu weer een kandidaat. En Joet hebben we weer een quiz-matador voen. Het is Oets de Vries van Drachten. Hij zit nou nog restig te visken. La vieille en soms vader wie. Goedemorgen, Goedemorgen, Simone. Simone. Oets de Vries. Aangenaam. Je bent dus matador, Joet. Oh, ben ik aan de beurt. Je bent aan de beurt. Mooi, dan tref ik dat dus. Weet je een soort van scootjes zien? Nou, een soort dan dat hoe druwelijk wordt, maar ja, je moet net te moeilijk worden, want dan een probleem. Maar je volgt het wel. Ik val het door, ja. Ben je er klaar voor? Ik ben er klaar voor, ja. Mooi, komt-ie. Vraag 1. En? Het Drachtse scootje had zo'n verliezen hier Jeroen Pietersma aan het helm houdt. Op Hokker oorscootje had hij ex-skipper best. Pietersma. Volgens mij op die ene woord. Ah. Dat wie net goed, het wie lang waar. Vraag 2. Ja. Jeroen Pietersma helle verliezen hier bij de SKS een sensationele dajoerwinning. Op Hokker Mar wie dat? Die ene woord. Oh, de Islander toch? Ja. Het wie de Iselmar bij Starem. Vraag 3. Broer Gerhard Pietersma is skipper op Jennewoud. In het Dijsselglibben is hij ex-skipper op een oorverneemd Fries skip. Hokker skip is dat? Dat zal dat schip uit Jennewoud wezen, dacht ik. Het is het steertejacht. Het steertejacht. Nou, dat ik hem net houden op, maar... Oh. Het is een dramatische score. Ja, Oets stiet nog op 0 punten. Nou. Maar er is hoop. De knoop. Je hebt nog een taaltje maar nog moet. Ja, mooi. Fijn. Ik zet die makkelijk maar. Ja, dat ga ik in de gaten. Maar, dus, Want hier staan al die knopen op. maar die zult wel net worden, denk ik. Nou, het zou samen kennen vanuit. Oké, Zil. Het is een hele makkelijke. Dit is de schootsteek of de weversknoop. Die gaat nou in. Een hele minuut, Oets. Oké. Nou, we er maar niet van. Maar toen dit omleidt. Nou, dit wordt niks. Ik ben toch weg kwijt. De hele minuut is voorbij, Oets. Mooi, nou, klaar. Geen knoop. Oh. Hij had het net helle, maar liek het er een beetje op? Nou, eerlijk zijn net. Nee, Nee. ik ben kort bij die. Dus daar ken ik net echt een punt van Jan. Voor de moeite. Ja? Ja, al mijn Nou, fans, hè. nou dol in je knoop of in je puntje. Zo, nou, wel. Ja? Hebben we dit in ieder geval aan. Ik vind het al heel stoer dat er mij doet Oets. De knoop een punt, de vragen 0. Maar hij kan nog in Helly. Maar de prognose. Oets, waar wint Joet? Ja, in mijn hart hoop ik natuurlijk dragen naar de hele Mianne, maar dat wordt hem net. Daar ook niks van. Ik denk eerder de jouwe. Nou, helaas Oets, ik der geen punten mooi, maar tegen dank voor het mooi dwaan. En Vince, lieftallige assistent, dat betekent dat Dirk-Jan nog heel tijd boven ons stiet en Oets op het tweede plak mooi 1 punt voor de moeite, zeggen we dan. Dat is een hele goede knopel, is er of net, Ja, Johannes? zeker. Ja, dat vind ik apart trouwens, want als je skipper binnen enzovoort in, dan weet je dat toch al, hè? Of hoeft dat helemaal net? Knopen. Een platte knoop lukt nog wel, maar ik weet niet waar hij doorheen, maar Nee, nou, ken het wel knopen, de ja? schoortsteek. nee. Nee, doe ik net? Nee. Ik ben meestal voor. Ja. Ja, zei is het. Je bent skipper of je bent Ja, def. dat- Zei is het. Johannes, nou, dat was de echte wedstrijd. Grauw de eerste en nou hier. En de heeft natuurlijk daarvoor ik al veen op het nieuwe oude scootje. Hoe bevalt het? Goed. Goed. Ja. Duidelijk. Beter als de oude uit de street. Ja. En Ja. waar zit het verschil? Nou, het skip is makkelijker. Hij doet het beter met meer wien. En het is gewoon noffelijker. Ik hoef minder te dwang. Het zit wel. Hij rint makkelijker. Ja. Oké. Ja. Toch is dat op het moment dat ze zijn van we gaan hier nou weer mijn ziel. Toch is dat doe ik al. Nee.
Wat tochters doe dan? Dat ik het nog niet wist. Nee. Maar wie het skrik? Of wie het van, hoppakee, dat doffe? Of wat wie het op dat moment? Hoe bedoel je het ook? Nou, dat ze zijn van, we willen weer met de twee gebroeders. Nou ja, we wilden mijn oorskoetje. En of dat nou de twee gebroeders wie, dat leidt even naar buiten. We hebben om eens ingezocht voor een oorskoetje. Nou, we hadden een phone en nou ja, dat in het slaggen. En toen hebben we de keuze maken van, nou ja, dan gaan we bij de twee gebroeders verder. Ja. En dat hebben we toen niet in. Ja, maar dat wie vrij kwart voor het seizoen. Ja, zo wie de bedoeling dat we eigenlijk volgend jaar maar dat ding zielden. Maar ja, dat ding dat lag op het plak waar we hem kleerzoeten, een meidje. En toen hebben we elkaar, nou ja, mijn man of drie zitten we daar dan. En wie was aan het trekken en zei, nou, als we nou dit en dit zo snel ompakken, dan kunnen we dit hier nog wel los. Wel in de achterrollen dat het wel heel kort aan de SKS worden. Maar toen heb ik gewoon zijn van ja, laten we dat maar gewoon doen. Want als we nog een hier maar die uitgestuurd zielen, dan ben je wel niet kwijt. Ja. En dan pak je dit gewoon als een leer hier. Maar ik kan me ik voorstellen dat het een heel soort drukje houdt. Nee. Nee. Nee, dat meen ik echt. Waarom zou je druk lezen? Nou, omdat je goed presteren willen en je het net zeker weet dat dat dan maar zo'n scootjes lag. Ja, maar als je maakt je dan een keus om dit hier met ziel te gaan. En dan kun je speciaal zeggen van nou, dan wordt dit hier een leer hier. Ja. En het scootje voor jou weken voor het ziel krijgen. En nou ja, toen is er wat doorgebeurd. Dus het wordt nog korter, langer voordat voordat wij konden zielen. En ja, dat moet je dan gewoon accepteren. Ja. En het heeft me echt geen druk op lijn. Nee. Nee. Het dat misschien ik maar die oren situatie dat je een huidverlen heeft te krijgen, dat het je minder schelen kan. Of het me minder schelen kan is nog een verhaal. Nou dat het eigenlijk op het tweede plan komt op dat moment. Nee, want ja, ik wist natuurlijk net dat hij deze ook in toen we het goed zien. Nee, maar daarna. Nee. Zodat ik nou wat meer gebrand ben om te winnen, het er wel mee te dat wijzen. het maar je hem te krijgen. Ja, ik wil. Was voor hem winnen. Nou. Ja, nou kan ik me heel goed voorstellen dat je dat wilde. Want hij is plotseling stonden. Ja. En de mist hem. Ja, nou, er is niks mis mee, Johannes. Dat begrijpen wij al, ja, denk ik wel. Dus daar best meer gebrand terug. Wat is dat? Dan was het echt voor hem doen. Ja, maar dan moest net terug in, want dan spreek ik niet meer praten. Nee, zal ik even naar Albert? Ja. Ja? Nee, ik wil, ja, best wel, ja. Ik wil gewoon, ik zoek die, we zijn zo kort in het seizoen, maar ik bedoel, ik droom mijn jongens om die krans op de graf te lezen. Ja, echt? Ja. Ja. Nou, ben je goed erbij. Dacht ik. Ander onderwerp. En maar nog even, want die bemanning is daar ik van. Die weet dat ik. Okay. Heeft ik het idee dat ze daar terug... Ik had ze net verteld, maar... Nee, nou, dan weten ze het nou. Ja. Man, onder bak. Ja. Het mat. Ja. Nee, maar ik kan me voorstellen dat dat wel extra stimulans houdt. Doe ik toch, Albert? Dat je daar terug... dat er oren emoties spelen? Ja, natuurlijk. Dat gaat alleen mooi. Is hart is nou ik niet bij Zielen. Die zit nou thuis. Ik hoop dat er dan komt. Maar ja, het zo voor die man wel hartstikke mooi wezen bij heel goed Zielen. Dat jouwt je wel een drive. Dus, maar ja, daar kan je zelf niet vol van. Ja, je kan er wel van je best van. En meer niet. En zien hoe het komt. Maar het speelt wel een beetje mooi. Ja. Dat is zo. Ja, maar Johannes, die is een heel soort Mayhem High-Tech, Might Scootje enzovoort heen. Dus dan wordt dat natuurlijk wel een gemis. Maar ik zou er net meer op verder. Hè? Wij zullen het weer verder hebben over dat scootje. En hoe je zo'n scootje kan leren. Want daar ben ik dan wel nieuwsgierig naar. Want Alberto, vast nou voor de tweede hier op een lemmer. Mast zo'n scootje, ja, moet je dat kennen leren? Hoe werkt dat? Ja, tuurlijk. Dat is niet zomaar kleer. Dat is... Het is een vrouw. Nou, die leer je nooit kennen, toch? Een vrouw is nog moeilijker. Nee, maar het gevoel... een auto is een auto, zeg ik altijd. Hè? En een scootje is een scootje. Je viel wel op een gegeven moment ontroeren dat het niet rent. En wat voor scootje ik heb, dat viel je wel. Tenminste, ik. En dat is, ja, dan ben je een ziekje. Dus... Maar waar maak je dan een ziekje? Ja, met een ziekje, dat het schip goed het wetter gaat, de goede trim, bemanning heb ik een factor, dat die alles goed doet.
we hebben een ziekje, dat moeilijk uit te lezen hier. Ja? Kun je dat uitlezen, Johannes? Nou ja, als je door vrees van wij moesten een ziekje. Nou ja, naar de dingen die net goed gaan. Ja. En die moet je oplossen. Ja. Maar goed, het ene scootje is het oren net. Hij is maar uit de street, best hij begon. En dan stapst de oer en heeft ik kwart het riedingstiert. Dus mat het eigenlijk heel gauw naar je geek. Toch? Ja, alles nee. Alles nee. Coating. Nee. Nee. Nee, Ik meende dat je hem dat ik hier. Nee. Oh, dat dan weer net. Maar dus alles met afstemd worden. En dan is ik nog een oor scootje. Ja, en dan ga je met zijn scootje los en dan zet je de boel erop. En dan ga je een wedstrijd met zielen. En nou ja, Buusbiet, dat is de eerste wedstrijd die wonnen we. Dus ja, dan doe je iets goed. Dus dat is hier een goede plek. Nou, dan noteer je al die staan, hoe je het erop zet moet hebben. En dan komt er vanzelf een dag dat het wat minder hut waait. En dan ga je wegzielen. Nou ja, en doe je het dan net goed, dan moet je die staan echt noteren, omdat het net wetter was. Ja. Maar dan doe je het krijg even anders. Het is al je En zo techniek. allemaal een ziekje Wiskunde. terug. Ja. Nee, want het heeft niks met een X-as of een Y-as te maken. Ik denk ik een heel soort gevoel dat verneemt wordt. Skip rent of net rent. En dan, alleen als het dan even net rent, wij zitten dat dan op dat moment in. Ja. Om dat te vinden. Maar hoe verneemt wordt dat het net rent. Zie, wij zijn op Lemmerhooi begonnen met naar je spul, bij naar zuiden, naar je vak. Wij erop zetten, ik denk, zo moet het. Ja, en toen vleger. Nou, die stand hebben we opgeschround. Toen hebben we wat verloren en toen rond het niet weg. Nou jongens, we gaan weer back to basic. En zo zetten we het er weer op. Ja, maar wij denken dat het het beste is, maar ja, misschien kan het nog wel los, dat weet ik niet. Maar Zo wil je altijd ompielen. ja, zo moet je altijd ompielen. Ja. Ja, het is wel best wel zinnig. Ja. En we hebben, krijg voor de SKS, voor Grauw, kon ik mijn wand net meer ontspannen, want die werden direct, die werden te lang, dus na je wand erop. En ze werden 13 centimeter langer worden die andere wand, dus na je wand erop. En dan ga je Grauw zielen en dan ziel je de eerste 12 open, fantastisch. Maar ook allemaal in de wedstrijd wordt het steeds minder, steeds minder, steeds minder. En dan, ja, dat is het enige wat ik vanuit heb. Dus dan denk ik van ja, misschien ben die wand in die wedstrijd wordt oprekt en dan krek weer even, is het krek weer doors. Ja. Het komt vrij zinnig. Het komt zinnig. Nou ja, we hebben nog we hebben nog maar 2 wedstrijden gehad. Dus het kind, ik hield die toch weer beter. Dus je weet, Ja. je weet maar net hoe het komt. En morgen januari. Het wordt dan trouwens 24 graden. Dus het is nog wel lekkere temperatuur. Maar dat interesseert je me natuurlijk helemaal net. De wind komt uit het zuidwesten en is krijgt 4. Hoe komt dat? Zei ik niet, laat die volgens leert Zuidwest. Ik weet het niet. Mooi wien. Mooi wien. Ja, Zeggen we het. ja. Mooi wien. Nou, morgen dus het scootjesielen op januari. Ik wens ik hem beiden een heel soort geluk, maar wijsheid ik taak zelfs. En doe ik je al succes morgen. En de bemanning van Langwaar weet wat hem te doen stiet. Ik zou zeggen een hele mooie joen en graag tot morgen. Dan ben we er weer in januari.